said the same thing I told ya. My eyes are clear. Oké, daar zijn we dan. En dit ligt voor mij klaar. Oké, dit wordt spannend. Op een snelle manier trainen, zonder dus dat je urenlang achter elkaar hoeft te zwoegen. 20 minuten en dan al je spieren trainen. Kan dit nou echt? Ik ben echt heel erg benieuwd naar deze nieuwe manier van trainen. Nou ja, nieuw, hij is er al ongeveer 2 jaar. Ik ga dit voor het eerst proberen. En het heet Bodytech. En ik word aan de stroom gezet. Dat vind ik eigenlijk best wel een beetje freaky. Wow! Oh my god. Ja, dus even wennen. Wow. Even wennen. Komt hier nog een keertje aan. Vind je het te zwaar? Nee, het is wennen. Of zeg je van, het is wennen. Wat zeg je van, nou, mag nog wel ietsje over. Nee. Oké, laat het daar. Tijdens de oefeningen viel het eigenlijk heel erg mee met de stroom. Want doordat je dus kracht zet, lijkt het alsof je er minder last van hebt en minder voelt. Of misschien raak je er gewend aan, is dat het. Dus dat valt alles mee. Ik heb nu een training van 20 minuten gehad. Het voelt ook echt alsof ik een uur heb getraind. En ik ga jullie morgen even laten weten of ik hier nog spierpijn of iets anders van voel. Oké, daar zit ik dan weer de volgende dag na de Bodytech training, oftewel EMS training. Waarbij je dus 18 keer zo snel je spieren traint dan wanneer je een gemiddelde workout hebt. En dat was eigenlijk ook wel te voelen, want het was een beetje gek. Na 20 minuten ben je klaar met trainen. En dan kom je thuis en dan voel je je eigenlijk alsof je gewoon dik 2 uur hebt getraind of zo. Echt, mijn benen waren helemaal vermoeid. En dat merkte ik vanochtend ook. Toen ik wakker werd, had ik echt spierpijn. In mijn billen, in mijn benen, in mijn armen. Eigenlijk wel gewoon normale spierpijn zoals ik die vaker heb gehad. Wanneer ik gewoon echt een goede workout heb gedaan. Dus meteen een eiwitshake genomen. Als je echt je spieren wilt trainen, spieropbouw wilt, dat soort dingen, denk ik echt dat het goed is. Kijk, als je echt voor andere dingen traint waarbij je bijvoorbeeld veel uithoudingsvermogen moet hebben, dan denk ik wel dat je dit niet als enige training zou moeten doen, maar bijvoorbeeld combineren met iets anders. Maar het is heel erg handig omdat je gewoon sneller je spieren traint. Dus voor mij is dit misschien wel heel handig, vooral op mijn billen, want dat heb ik ook gevraagd. Als je nou bijvoorbeeld alleen 1 spiergroep extra wil trainen, dan kan dat bij haar, want zij werkt continu 1-op-1 met mensen. Dus als jij tegen haar zegt van nou, ik wil gewoon eigenlijk vooral mijn billen trainen of vooral mijn buik trainen of meer mijn benen, dan kan ze daarmee met jou gaan werken en dan heb je dus sneller effect in een kortere periode dan wanneer je in de sportschool gewoon een uur ergens voor moet trainen. En dat heb je dan hier in 20 minuten. dan nog. Het is wel sneller, maar het voelt wel een beetje raar. Toch wel. Dus daar moet je wel tegen kunnen tegen die prikkels. Ik vond de prikkels in mijn benen vond ik niet zo erg. Omdat daar mijn spieren ook groot zijn, denk ik. En dan kan je er goed tegen verzetten. Dan vind ik het ook prettig als je echt voelt dat er iets gebeurt. Maar in mijn armen, dat zei ze ook op een gegeven moment, voelde ik dan tintelingen in mijn vingers. En dat vind ik echt een beetje freaky voelen. Oh, dat is echt een rot gevoel, zeg. Dus dat het dan zo gaat trillen hier en dat het dan doorschiet naar je hele, door je hele arm en bij je vingers nog voelt trillen, dat vond ik echt niet fijn. Dus die heeft ze wat lager gezet. Maar goed, dat maakt voor mij ook niet uit. Want ik hoef ook verder niet echt mijn armen te trainen, vind ik. Nou ja, misschien wel om sterk te worden, maar niet om breder te worden. dus dat. Bedankt voor het kijken. En weten jullie weer wat meer over een EMS training. Willen jullie nou ook op de hoogte blijven van mijn video's? Abonneer je dan zeker even.